Hoe sla je de afbeeldingen op uit je ontwerp? Het is heel gemakkelijk. Je klikt op een foto, je houdt Shift ingedrukt en klikt op de andere foto's die je wilt opslaan. Het beste is om dit even per onderdeel te doen. Dus ik ga nu de line-up opslaan, heb die geselecteerd, doe command E en dan zoek ik de map waar ik deze foto's wil opslaan. Ik heb zelf de map, zoals je ziet, links in mijn favorieten gezet. Dus dat kan makkelijk zijn om dat even te doen. Dat doe je door in Finder de map zo naar links te slepen. Welke map je even in je favorieten wil zetten. En dat kan je ook meteen met de image map doen. Dan kan je eventueel een nieuw mapje maken. Bijvoorbeeld per onderdeel, zodat je de dingen makkelijk afscheidt. Ik heb even een mapje gemaakt, line-up food. En dan gaan we het formaat kiezen. En dit kan gewoon JPG, tenzij je transparantie wilt toevoegen. En ik kies nu gewoon voor design. Web zal je misschien in de toekomst een keer gaan gebruiken. Met name handig als je ook met WordPress gaat werken. Maar nu kies ik gewoon voor design. Nou, dan doe ik export. En daarmee heb ik de afbeeldingen bewaard. Nou, dan ga ik die afbeeldingen even opzoeken. En zoals je ziet hebben de afbeeldingen nog de naam zoals ik ze heb gedownload van Unsplash. Vrij onhandig. En bovendien is het goed om jezelf aan te leren dat als je websites maakt, duidelijke titels geeft aan je afbeeldingen. Die ook weer goed vindbaar zijn in Google. Nou, hoe doen we dat? Ik kan in één keer deze vier foto's heel makkelijk de naam wijzigen door een selectie te maken. Rechtermuisknop. En dan kies ik in het Engels heet dat rename. Of in het Nederlands natuurlijk naam wijzigen, hernoemen, iets in die trend. Dan maken we daarvan format. En dan kies je een naam en dan krijgt hij daarachter een nummertje. Dus ik ga bijvoorbeeld zeggen line-up-food-festival. Daarmee heb ik dus vier zoekwoorden ook meteen gecreëerd voor Google afbeeldingen. Dan doe ik rename. En dan kan ik deze afbeeldingen in de code nu gaan gebruiken. Nou, en hoe dat werkt, dat heeft Hugo jullie allemaal uitgelegd.